We hebben heel veel jeugdspelers. Er staan de moeders langs de zijkant van de lijn, staan ze aan te moedigen. En er waren een paar die zeiden van, nou, dat lijkt ons ook wel eens een keer leuk om te gaan voetballen. En zo is het idee een beetje ontstaan. En toen zeiden ze heel brutaal tegen mij, nou, dan moet jij ons trainen. We zijn pas 4 weken geleden hebben we de eerste training gehad. Puur recreatief. Het zijn vrouwen die nog nooit echt voetbalervaring hebben. Dus eigenlijk nu net voor het eerst beginnen. Dus zo trainen we ook een beetje dribbelen, conditie opdoen, een beetje pasen naar elkaar. Dan gaan we hem rondspelen. Dat is iedere keer de bedoeling dat je in de richting loopt waar je op in je speelt. Ja, vroeger werd het al een passie van mij en nou dat helpt tenminste iets in me naar boven. Als ik hier fitnessen, dan ring de kans er van nou. En mijn voetbal, ja, dat zit in me, ik mat dan gewoon. Ja? Ja. Maar hij heeft nog ambities? Ambities? Nee. Afgelopen zomer hebben we tegen onze dochters gevoetbald. En daar hadden we zo plezier in. We dachten als moeders dat wel even te doen, maar dat viel vies tegen. Dus volgend jaar willen we ze verslaan. Ja, alle keer geen ervaring, dus het is wel mooi dat iemand het even een beetje uitleidt. Ja. Binnenkant voert, buitenkant voert, snappen er nog helemaal niks van. Leuk is het wel. Hoe doet Marco het? Ja, dan ben ik mij trouw, dus ik doe het natuurlijk. Ik denk dat ik wel beter kan. Kan het op zich wel, maar het is soms wel een beetje grappigheid. Ja. Wat is er dan grappig? Nou, hoe ze de bal trapt of zo. Ik denk dat ze alles verliezen. Waarom dat dan? Ja, ze zijn nog niet op elkaar ingespeeld. Raar. Waarom? Omdat, men voetbal je net. Nee? Nee. Waarom net? Nou ja, ze denkt, mijn training denkt ze dat ze alles beter weten en dan... en nou ja. Ja, misschien wel een heel vreemd blikje. Ja, hè? Ja. Maar dan vies het wel leuk, toch? Ik vind het hartstikke leuk. En waarom dat is mooi? Nou ja, voor de gezelligheid en ik vind het speelt op zich wel heel leuk. En ik kan er nooit die in, dus Nou. Ja, gaat goed. Heerlijk. 3-0, 4-0. Makkie. Niet eens meer. Ja, eitje. Ja, hè? En dat is wel leuk, dit. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Dus je mag nou bij mij doen, hè? Ja. Dat was de cent op me net. We weten dat er in Samarik een memberploegje opstart is. Dus misschien kunnen we daar ooit eens een partijtje zien van of zo. Oké. Maar voor de rest eerst maar even lekker mij snel neer. maar verder geen ambities. Vooral niet juist. Geen wedstrijdjes, want ik ben niet competitief ingesteld. Nee? Gewoon voor de leuk, even zo onderling vind ik prima. Ja, ik ben toch wel fanatiek, sorry. De wieren komt toch naar boven, hè? Ja, sorry. Ja, net van de competitie, toch? Nee. Vooral niet. Verlenen dus. Ja. Meer wil ik er niet over kwijt.